Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultura TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is zaterdag 28 maart 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Ambassadeur Antonius wil strategisch partnerschap met Brazilië versterken. Ambassadeur Ike Antonius zet in op een strategisch partnerschap tussen Suriname en Brazilië. Hij benadrukt dat de bilaterale relatie zich de afgelopen decennia heeft ontwikkeld van goed nabuurschap naar een samenwerking met strategisch belang. Volgens Antonius groeit het belang van de relatie met Brazilië en moet de samenwerking verder worden verdiept. Hij wijst erop dat Suriname een potentiële brug kan vormen tussen Brazilië en de Caribische regio. Daarbij ziet hij kansen voor het land als logistieke hub, mits er wordt geïnvesteerd in infrastructuur en transport. KPS voert grootschalige controle uit bij Stalkercijfer. De dienst executie strafvonnissen van het KPS heeft samen met het regiobijstandteam Oost een grootschalige controleactie uitgevoerd bij de poststalkerscijfer in het district Comoena. De actie was gericht op het opsporen van personen met openstaande strafvonnissen. Tijdens de controle op donderdag 26 maart 2026 op de Oost-Westverbinding werden de persoonsgegevens van passanten direct vergeleken met de digitale database van de politie. De actie richtte zich op zowel misdrijven als verkeersovertredingen. Volgens Rajiv Raja, commandant van de dienst executie strafvonnissen, zijn dergelijke controles noodzakelijk voor de rechtsgang. Vlucht met 2000 kilo levensmiddelen voor Cubaanse studenten. De Surinaamse regering heeft een humanitaire actie opgezet om studenten in Cuba te ondersteunen te midden van aanhoudende problemen op het eiland. Op vrijdag 17 maart 2026 is een vlucht naar Cuba vertrokken met 2000 kilo aan goederen, waaronder levensmiddelen, om de studenten te helpen voorzien in hun levensonderhoud. De vracht wordt kosteloos vervoerd, mogelijk gemaakt door financiële en materiële steun van enkele bedrijven. De actie komt in een periode waarin Cuba kampt met ernstige stroomstoringen. Het land is begonnen met herstelwerkzaamheden na een tweede nationale stroomuitval binnen een week, een teken van de fragiele energievoorziening op het eiland. Overheid wil gedragsverandering rond afval en recycling. De Nationale Milieuautoriteit start tijdens de aankomende avond vierdaagse een bewustwordingscampagne om aandacht te vragen voor zwerfafval en de gevolgen van een hervuilende omgeving met het motto Hori Sranang Hei, no trowe doti ala sei, wil de organisatie de Surinaamse gemeenschap bereiken. De actie is een pilotproject dat op 18 en 10 april wordt uitgevoerd in samenwerking met het ministerie van Olie, Gas en Milieu, het Directoraat Openbaar Groen en Afvalbeheer en de bedrijvenvereniging Sport en Spel. Volgens Kicha de Bisarun, strafmedewerker voorlichting bij de NMA, gooien bezoekers na evenementen hun afval vaak op straat. Te laten na gebruik of het nuttigen van iets, zegt parlementaire commissie geïnformeerd over stand van zaken bij Grasalco en EBS. De staatsbedrijven Grasalco en NV-EBS hebben de vaste parlementaire commissie voor natuurlijke hulpbronnen geïnformeerd over de stand van zaken binnen hun organisaties. Tijdens de vergadering werd aandacht besteed aan de financiële en operationele ontwikkelingen, de productiecapaciteit en de uitdagingen waarmee beide bedrijven te maken hebben. Uit de presentatie van Grasalco bleek dat de productie sinds 2020 aanzienlijk is toegenomen. In 2024 produceerde het bedrijf ongeveer 560.000 ton steenslag, terwijl de productie in 2025 steeg naar circa 600.000 ton. Volgens de toelichting is deze groei onder meer mogelijk gemaakt door de opening van nieuwe mijnen, waaronder in het Powaka-gebied, en doordat het machinepark volledig operationeel is. Voorzitter DNA vraagt rectificatie na onjuiste berichtgeving over vordering PG. De voorzitter van de DNA, Michael Ashunadin, acht het noodzakelijk een rectificatie in te geven naar aanleiding van berichtgeving in Dagblad De West over de behandeling van de vordering van de procureur-generaal. Volgens de voorzitter zijn in het betreffende artikel uitspraken onjuist en onvolledig weergegeven.
wat kan leiden tot een verkeerde beeldvorming over de parlementaire procedure. De voorzitter stelt dat ook de titel van het artikel de indruk wekt dat hij zou hebben gezegd dat er reeds een juridische basis is voor een vordering. Hij benadrukt echter dat hij juist heeft aangegeven dat het noodzakelijk is dat er een juridische basis behoort te zijn voor een dergelijke vordering. Volgens hem is dit een wezenlijk verschil in interpretatie. Studenten en docenten beroepsonderwijs mogelijk voor training naar Ghana. Studenten en docenten uit het beroepsonderwijs zullen binnenkort mogelijk worden afgevaardigd naar Ghana voor trainingen en opleidingen. Dit maakte onderwijsminister Derek Curry bekend voorafgaand aan de Raad van Ministers. De minister bracht onlangs samen met een delegatie een Orantiate bezoek aan Ghana. De delegatie bestaat uit 2 directeuren van het ministerie en de directeuren van PTC, Winasat en AMTO. Het bezoek vond plaats in het kader van samenwerking op het gebied van technisch en beroepsonderwijs. Aanleiding voor de samenwerking is een eerder bezoek van president Jennifer Gilling-Simons aan het Design and Technology Institute in Ghana, een onderwijsinstelling die zich richt op technisch en beroepsonderwijs en studenten praktische vaardigheden bijbrengt voor de arbeidsmarkt. PL weigert steun voor vervolging ex-minister Noor Mohammed. De fractie van de Partij Luhur zal geen medewerking verlenen aan het in staat van beschuldiging stellen van ex-minister Riyad Noor Mohammed van Openbare Werken. Dat zegt ondervoorzitter en assembleelid Bronto Somoharjo, die aangeeft dat zijn partij niet zal meewerken aan wat hij omschreef als politieke opofferingen. In gesprek met Lim FM verklaarde Somoharjo dat, hoewel er geen tegen hemzelf een verzoek van het Openbaar Ministerie loopt om vervolgd te worden, hij niet dezelfde houding zal aannemen tegenover de voormalige minister. Hij stelt persoonlijk bereid te zijn de uitkomst van het onderzoek af te wachten en benadrukt dat indien blijkt dat hij onterecht heeft vastgezeten, dit gevolgen zal hebben. Man steekt rivaal uit jaloezie en slaat op de vlucht. Een man heeft uit jaloezie zijn rivaal met een mes aangevallen bij een woning in Sulen. De verdachte kon het niet verkroppen dat zijn ex-vriendin haar leven had voortgezet met een andere partner. De man begaf zich naar de ouderlijke woning van de vrouw, waar hij de nieuwe partner van zijn ex-vriendin met een mes aanviel. Het slachtoffer liep daarbij steekverwondingen op. Over de ernst van de verwondingen is nog geen nadere informatie bekendgemaakt. Na het incident sloeg de verdachte op de vlucht en heeft zich sindsdien onvindbaar gemaakt. De politie is een opsporingsactie gestart en zet het onderzoek in de zaak voor. Districtsbegroting Paramaribo 2027 aangeboden aan districtscommissarissen. De districtsbegroting van Paramaribo voor het dienstjaar 2027 is afgerond en overhandigd aan de districtscommissarissen van de 3 bestuursresorten. Dit gebeurde onder leiding van de voorzitter van de districtsraad Paramaribo, Benjamin Hoover. De begroting werd aangeboden aan de districtscommissarissen van Paramaribo Noord, Paramaribo Midden en Paramaribo Zuid. Met deze stap is een belangrijke fase in het begrotingsproces afgerond. Volgens de geldende procedures, zoals vastgelegd in de West-regionale organen, zullen de districtscommissarissen de begroting gezamenlijk aanbieden aan de minister van Regionale Ontwikkeling, Miquela Huur. Samenwerking tussen ministerie en IDB gericht op versterking zorg. De minister van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid, André Misikaba, heeft een delegatie van de Inter-American Development Bank ontvangen voor overleg over de verdere samenwerking binnen de gezondheids- en sociale sector. Bij het overleg was ook onderminister Dr. Raj Jadnan Singh aanwezig. De IDB-delegatie bestond uit Adriana Lavelli, country representative van de IDB in Suriname, en Ferdinando Ragalia, manager sociaal sector. Vanuit het ministerie namen ook deel de directeur van Volksgezondheid, Rakesh Gajadhar Sukul, de directeur van Arbeid, Gay Piru, en de onderdirecteur Arbeidsmarkt, Naomi Esaias Friper. Politie plaatst opsporingsberichten van 3 verdachten. Het KPS Suriname heeft opsporingsberichten geplaatst voor 3 verdachten die worden gezocht in verband met strafbare feiten. Het gaat om Sergio Crisis, Clyde Busia en Gerald Lo Busia Banson, van wie de opsporing is gelast door de PG. Sergio
Crisis, geboren op 8 mei 1986 in Paramaribo, wordt verdacht van diefstal, verduistering en medeplichtigheid aan diefstal en verduistering. Volgens de politie is hij woonachtig aan de Picoletstraat in Morgenstone, Paramaribo Noord. Extra mest voor rijstboeren na overeenkomst met LVV. Rijstboeren kregen voortaan in totaal 4 zakken mest per hectare voor 3 seizoenen. Deze maatregel is vastgelegd in een overeenkomst tussen het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij en de vereniging Belangengroep Paddyverbouwers Nikeri. Eerder was al besloten dat boeren voor het lopende seizoen 1 zak mest per hectare kosteloos zouden ontvangen. Na overleg is daar een extra zak aan toegevoegd, waardoor het totaal nu uitkomt op 4 zakken mest per hectare voor 3 seizoenen. De ondersteuning vanuit LVV komt voort uit de moeilijke situatie waarin rijstboeren zich momenteel bevinden. Wisselvallig en vochtig weer met toenemende kans op buien. Het weerbeeld staat vandaag in het teken van een vochtig en wisselvallig weertype, waarbij zon en bewolking elkaar afwisselen en later op de dag de kans op regen- en onweersbuien toeneemt. In de ochtend begint de dag op de meeste plaatsen vrij rustig. Er zijn perioden met zon afgewisseld met wat bewolking. Door de combinatie van zon en een hoge luchtvochtigheid kan het vooral in de kustvlakte en in stedelijke gebieden al vroeg warm en drukkend aanvoelen. Rond het middaguur en in de namiddag neemt de bewolking geleidelijk toe. Verspreid over het land kunnen dan regen- en onweersbuien ontstaan. Plaatselijk kunnen deze buien gepaard gaan met windstoten en korte maar hevige regenval, vooral in het binnenland en in de oostelijke en zuidelijke delen van het land. Man neergeschoten bij mislukte beroving aan Nieuwweer gevonden weg. Een gewelddadige beroving aan de Nieuwweer gevonden weg is uitgelopen op een schietincident waarbij een man gewond is geraakt. 2 criminelen namen het slachtoffer onder vuur nadat hun poging tot diefstal mislukte. De man werd benaderd door 2 ongemaskerde verdachten die gewapend waren met vuistvuurwapens. Zij probeerden met geweld een gouden halsketting van hem af te nemen. Het slachtoffer verzette zich echter hevig, waardoor de beroving niet slaagde. Daarop reageerden de daders door meerdere schoten in zijn richting te lossen. Een van de kogels trof het slachtoffer in zijn been, waardoor hij een schotwond op. Ebo Jones gekozen in bestuur van Internationale Parlementaire Organisatie. Parlementariër Ebo Jones van de NDP is gekozen tot lid van het Executive Committee van Parliamentarians for Global Action voor de zittingsperiode 2026 tot 2027. Zijn termijn gaat in op 1 april 2026 en loopt tot en met 31 december 2027. Jones werd gekozen tijdens het 46-jaarlijkste Forum van de PGA, dat deze week werd gehouden in Mexico-stad. Hij behoort tot de 6 leden die zitting nemen in het Executive Committee, het bestuursorgaan van de Internationale Organisatie van Parlementariërs. Amerikaanse ambassade versterkt Surinaamse kustwacht met computerapparatuur. De Amerikaanse ambassade in Suriname heeft computerapparatuur overgedragen aan de Surinaamse kustwacht om de operationele capaciteit van de maritieme dienst te versterken. Met deze ondersteuning moet vooral het informatiebeheer worden verbeterd en de effectiviteit van operaties tegen illegale smokkel en irreguliere immigratie worden vergroot. Door betere digitale verwerking van informatie kan de kustwacht sneller en efficiënter optreden bij operaties op. Gayadin pleit voor spoedige invoering wet bestuursrecht. Assembleelid Assis Gayadin, fractieleider van de VHP, roept de regering op om met het hoogste urgentie te komen tot invoering van een wet bestuursrecht. Volgens hem is deze wet essentieel voor het versterken van de rechtsstaat en het structureel tegengaan van corruptie in Suriname. De parlementariër stelt dat het onhoudbaar is dat de Suriname nog steeds geen uniforme en afdwingbare bestuursrechtelijke regels kent. Hierdoor worden burgers volgens hem geconfronteerd met onduidelijke procedures, gebrek aan transparantie en beperkte mogelijkheden om zich te verweren tegen overheidsbesluiten, wat het vertrouwen in de overheid ondermijnt. Worstelaars terug op de mat voor nieuwjaar. De SWF organiseert op zaterdag 28 maart haar eerste toernooi
van het jaar. Het gaat hierbij om het event Back in Action op Sportcomplex Quetta. Er staan 15 wedstrijden op het programma. Aan dit toernooi doen atleten mee van clubs als FC Fearless, Warriors, WV Meerzorg, SC Tatami Invictus, Shuriken en SC Jai Hind. Het toernooi dient tevens als voorbereiding op het uitgebreide programma dat de SWF dit jaar wil afwerken. Na het evenement volgt op 1 mei een beach wrestling event in Nikeri, terwijl op 17 mei het Dara Ramcharan Memorial Toernooi wordt gehouden. Met meer wedstrijden hoopt de federatie jongeren te stimuleren om de sport te beoefenen.